Na 15 maart vindt in de herberg het Rechthuis in Rinsum-Geest een midje met plak die in het teken staat van het werk van de schrijver Ipe Poortinga. Een midje vol volksverhalen, voordrachten en muziek. En hier bij u is nou Ali Poortinga. Ali Valkena. Alke Valkena, sorry. Nee, helemaal niks. Sorry. Ja. Maar toen komt je te praten over die midje. Ja, klopt het, inderdaad. Dank u wel voor de uitnodiging. Ja, nou fijn als het beste. Fijn dat je wezen, maar ja. Een sfeervolle literaire midje we ervan. Op 15 maart. In de mooiste huiskamer in Rinsum-Geest, de herberg. Ja, prachtig. Ja, en Ipe Poortinga die komt van de Geest. Ja. We hebben zelfs een Ipe Poortinga wij in ons nijbouwplan, wat al een heel tijd stond. Maar ik denk dat een heel soort mensen eens net goed terug weten waar Ipe Poortinga is. Nee, dat klopt. Dus dat werd mijn eerste vraag om die. Van, ja, voor de harkers die het hem misschien net zo goed kennen. Waar wie Ipe Poortinga? Ja, nou ik heb Ipe Poortinga zelfs natuurlijk ook net kennen. Nee. Hij is geboren in het jaar 1910 in Rinsum-Geest. Op het plak, ga ik niet vertellen, litten waar destijds het jaar staat stier. Daar is er opgegroeid en hij had net zijn hele leven in het dorp wennen. Hij had ook in mijn naam wennen bijvoorbeeld. Hij leidt wel begroeven bij de Alexanderkerken. En er wordt altijd onjoe van, Ipe Poortinga komt van Rinsum-Geest. Hij is een hele wichtige schrijver. Best voor de provincie. Ja, en hoe cool dat? Waarom is hij zo wichtig voor de Friese literatuur en de cultuur? Ja, dat wie ik een vraag die ik mijzelf stelde. En hij is vooral met name bekend van toch de volksverhalen. Mm-hmm. Die hij door heel de provincie ophellen had. En dat is wel heel mooi dat in de jaren 60, 70 riet hij mij een dafke en een bandrecorder door de hele provincie op zoek naar mensen die mooie volksverhalen vertellen konden. Die nam hij op met zijn bandrecorder en zo nam hij dat mee naar zijn werkkamer, zo stel ik me dat voor. En hij schreeuwde dat uit. En daar had hij zo'n dikke boek. Ik kan hier ook mijn naam. Dit is de eerste ring van het lucht. Ja. Nou, dat stond bomvol met al je volksverhalen. En zo ben er zo'n grote boeken van. Zo. En van al je verschillende aantal mensen die dat aan hem verteld hebben. En het bijzondere is dat hij weer vorig jaar, in november, heel bot in het Nice. Want al die bandjes die ben bewaard en die ben nou al jaar digitaliseerd. Dus alle mensen die een verhaal verteld hebben aan Ipe Poortinga dat opname is, dat is nou te vinden op het, nou mag het goed zeggen, Fries Film Audio Archief. Mm-hmm. Daar op het internet kun je dat vinden. Dus het is echt mensen die het misschien bij Van Paken of Beppe dat verhaal nog verteld had. Dat stond dan uitskroon in het boek. Maar hoe bijzonder is het als nou echt die stem daarbij jerk. Ja, prachtig. Nou, al die verhalen die had hij bewerken tot grote boeken. Ja. En nou ja, dat is volksverhalen binnen. Dat klinkt misschien een beetje van door destijds, maar dat is nog steeds wel heel erg lippend en dat had ook betekenissen. En wij gaan daarbij stilstaan op 15 maart. Een ode aan Ipe Poortinga. Ja. En dat doen we op verschillende wijzes. Want we hebben Douwe Kootstra uit Vinwaarden. Nou, dat is echt een prachtig vertellen. Ja. Die had Ipe Poortinga echt nog kennen. En die neemt dus mij op een, ik weet wel zeker op een hele animerende manier. Zal hij u eens vertellen over, waar wie Ipe Poortinga dan. En wat voor verhalen had dat opleveren. En waarom is dat nou nog steeds waardevol? Ja. En ik hoop dat we als GSM'ers zijn en ik uit de omjouwing daar dan ook een beetje meer een trots gevoel van krijgen. Want als je weet waar iemand is, dan begint het ook volle meer te leven. In plaats van dat het een naam is. Ja. Nou, we hebben Marcel Smit, die komt jongen. Ja, prachtig. En dat is natuurlijk een stem uit de woorden. En het leuke daaraan is dat Marcel Smit die is momenteel bezig met een nieuwe theatertour. De Wichtersessies. En hij vertelde me, en dat is echt tafel,
dat hij had in zijn nieuwe programma een lied van Poortinga opnam. Ja, prachtig. Het Kastelijnske van de Hossebos. Ja. En dat hing het uitschreeuwen hier in de Hossebos in de Westerrijn. Oh, geweldig. Leuk. En dat is een vers, dat had 21 versen. En dat hing het daar in de Hossebos. En dat is alles op muziek zet. In het verliezen door Gerrit Breedler. Toen hij nog in de band Knep of Reet ziet. Oh ja. En zij is het echt wel al ten gehore gebracht. En nou, Marcel vertelde dat Gerrit en Marcel zoen dat altijd nog een keer te Gerrit jongen. Nou, dat is er spietig genoeg net meer van kan. Nee. Maar Marcel die is daar nog mee dwaande. En het is de bedoeling dat hij dat daar ook op die midjes ten gehore brengen zal. Dus dat is al heel nieuwsgierig. En hoe mooi hoe dingen dan herinneren. Ja. Want dat wisten we net van een ander. En nou, zij is dat heel toepasselijk dat echt die midjes erbij komt. Nou, Marcel kan prachtige lieden jongen. Dus dat wordt sowieso net alleen in Poortinga lieden, maar ook sowieso heel mooi. Ja. En jong talent, Achie Meijer en Tom Boonstra. En Tom Boonstra had zijn artiestennaam is Alexander Moto. Die zullen verhalen uit die zongen boeken. Ja, eigenlijk een beetje in de discjockey vorm. Okay. Een beetje, nou, heel tijd wat een verhaal en nog een verhaal en nog een verhaal vertellen. Dus dat wordt, nou, die jonge mensen, dat was spoken word-achtige voordrachten. Dus dat is, nou ja, ik ken het wachtje, maar ik had er zin in. Nou, dat kan ik me voorstellen. Ik denk dat de harkers daar ook wel eens keer dat naar wijzen. Ja. En hoe laat begint het en waar is het precies? Het begint 15 maart, snijdenmiddag om 3 uur. In het Ruchthuis, de herberg het Ruchthuis in Reensje-Mageest. Er is kaarten te verkrijgen via herberghetrechthuis.nl. Nou, fantastisch. Hey, heel hartelijk dank dat je weer is. Dank u wel. En een heel gezellige sneed aanwezig. Het is wel lukken, denk ik. Ik ga er wel van u. Dank u wel. Ja, precies. Fijn weekend nog. Oké, van hetzelfde.